Wat ik heel erg belangrijk vind aan zo'n certificaat is dat behalve de brandveiligheid van een pand ook de installaties bijvoorbeeld worden getoetst, dat de contracten worden nagekeken, dat er bijvoorbeeld wordt gekeken of er wel de juiste verzekeringen voor het pand zijn. Nou, al dat soort zaken worden in zo'n keurmerk getoetst. En wat we eigenlijk heel graag willen is verhuurders in alle soorten en maten, groot en klein, verleiden om het zo veilig mogelijk te maken voor hun huurders. En het is natuurlijk ook zo dat als je in zo'n pand gaat wonen, ja, dan weet je zeker dat er op een dag iemand langs is geweest om goed te toetsen of jij in een veilige omgeving woont. Alle belutsen partijen binnen blied met de inviering van het keurmerk. Controle en handhaving is wel noodzakelijk. Als hogeschool hebben wij niet direct zeggenschap over studentenhuisvesting. Daar hebben wij geen wettelijke bevoegdheden, geen andere bevoegdheden. Maar het initiatief vinden wij mooi, omdat de gemeente bijvoorbeeld in dit geval erover gaat. En uiteindelijk gaat het ook voor een belangrijk deel over onze studenten. En wij willen natuurlijk heel graag, samen met hun ouders, maar met hen zelf ook, dat zij in veilige huisvesting kunnen wonen. Eenmaal een keurmerk wil niet zeggen dat het keurmerk blijvend kan zijn. Daar is een vorm van controle en inspectie op nodig. En ja, dat hebben partijen met elkaar wel in te richten. Wat anders dan stelt na een hele korte periode zo'n keurmerk misschien niets meer voor.